Het woord kloof is vaak gevallen, vrienden, de laatste maanden of jaren. Er is een kloof tussen de burgers en de politiek. Nou, die kloof, vrienden, die wordt alsmaar groter en groter. Ja, en daar zorgt de politiek gewoon zelf voor. Heb je die Jair gezien? Zag je hem op RTL? Heb je gezien? En daar gaat dan de Mark, die gaat daar dan een beetje lollig staan doen met die Jair. En leuk doen. En een microfoontje afpakken even zo. En even tasje neerzetten, even keihard staan lachen. En me leuk doen. Er is nu geen tijd, de Mark, om leuk te doen. Nee. Mensen zijn bezorgd, mensen zijn wanhopig, mensen zijn boos. En het is nu niet het moment om lollig te doen, Mark. De Mark, godsamme nog aan toe. En dat werd nog erger, vrienden, toen de Jair ging vragen naar problemen bij kanaal Almelo de Haandrik. Ja, dat kanaal dat ligt ergens daar in Twente. En daar zijn ze een aantal jaren geleden zijn ze begonnen met werkzaamheden. Weet je, een beetje uitgraven en noem maar op. En zodat er grotere schepen doorheen konden. En toen gingen er allerlei huizen verzakken. Daar, langs het kanaal. Ja, en de honderden mensen die wonen nu in huizen. Die zijn allemaal scheef en er is één grote puinhoop. En daar vroeg de Jair naar. En Rutte, die zei, geen idee waar je het over hebt. Over Almelo de Haandrik. Ik heb nooit van gehoord. En Hugo de Jonge ook. Die gaat over woningen. Nee, daar weet ik helemaal niks van. Ik kan je nagaan. Ze verbergen het niet eens meer, vrienden. Dat het zo ver uit elkaar ligt. Nee, geen enkele binding met de werkelijkheid meer. Maar, dat vermoeden wij al. Maar nu weten we het zeker. We hebben het daar gezien. Dat was gewoon een staaltje van, wij leven in een totaal andere wereld. Ja, en die Rutte ook, want die roept dan van, ja, maar moet ik me bezig houden met het kanaal? Ik was net weer in Moldavië. En die Rutte, die wil alleen maar de grote staatsman uithangen en rondreizen en door Europa en iedereen maar handjes schudden. Maar daar zit Nederland nu niet op te wachten. De Mark, die zit er niet te wachten op zo'n de staatsman. Nee, die zitten te wachten op een premier die dicht bij de burger staat. En die zich bezighoudt nu met de problemen van Nederland. Daar zitten de mensen nu op te wachten. Oh, vrienden. Nou, het is niet eens een kloof hoor. Nee, het is een Grand Canyon.